Ja, goeiedag Leur. Mooi helemaal weer klaar zit voor de podcast. Het heeft een maand geduurd, maar inmiddels hebben we een mooie gasten gevonden. En dat is Sander Hunink. En nu is er wat speciaals met Sander Hunink. Sander Hunink, die reageert daar vrij veel op dingen van weltspraken. Maar hij zegt, ik kan zelf geen plat, ik wil dat gerne leren. Maar dan loop ik altijd in bepaalde zaken. En dan is dat natuurlijk heel interessant om daar eens over van gedachten te wisselen. Dus, zodanig, Sander, mooi dat je er ziet. Loopt er eens over hem. Hallo? Ja, sorry, ja. Oh. Ja. Oh, je zat nog te wachten. Nou, vooruit. Ja, Sander Hunink, kun je wat vertellen over wie je ziet, wat je doet? Mag in plat, mag in het Hollands, mezelf weten. Nou, ik zal het proberen. Als het niet klinkt, dan moet je maar zeggen. Dan zal ik me ophouden. Maar ik kom weg uit Deventer. En mijn grootouders die spraken al een beetje dialect. Maar dat was nog meer stads-Deventers. En ik ben zelf opgegroeid in Deventer en in Friezenveen, Vienne. Mm-hmm. Daar kuieren die eigenlijk niet plat. Wat was meer tongval, zeg maar. En met wat meer dialect woordjes te winnen. En op mijn 18e ben ik verhuisd naar de Schelling. En daarna ging het allemaal... Was ik eigenlijk niet meer met de regio bezig. Dan was ik buiten de regio en dan verlies je dat. Mm-hmm. Op een gegeven moment hoorde ik uw podcast en ook meer berichten over het Neder-Saxisch, dat het aan het verdwijnen was. En had ik van eigenlijk behoor ik een beetje tot die doelgroep, zeg maar. Dus mijn grootouders die spraken plat, mijn vader ook wat. Mm-hmm. Die hebben daar eigenlijk nooit van toes of meegekregen. Mm-hmm. En toen had ik eigenlijk een beetje de behoefte om het toch maar gewoon te leren. Ja. Yeah. En ook gewoon niet vanwege omdat het een verdwijnende taal aan het worden was, maar ook gewoon puur omdat het ligt me een beetje. Ik vind het ook een mooie taal, dus ik zou het eigenlijk heel erg zonde vinden als dat verdwijnt. En om die reden ben ik daar gewoon meer in aan het verdiepen geweest. En, maar dan loopt je wel tegen wat zaken aan. Zoals? Het is dus heel lastig om überhaupt goed lesmateriaal te vinden. Dus er zijn genoeg boeken. Boken moet ik eigenlijk zeggen dan. Ja, beuken, ja. Beuken. Maar het probleem is een beetje, welk dialect kies ik dan? Mm-hmm. Zeg ik dan werk of wark? Heb ik het over thuis of toes? Dat soort simpele dingen. En behalve dat, er is natuurlijk al genoeg, er zijn genoeg boeken, beuken dan in de winkels. Maar daar staat natuurlijk niet bij hoe je iets moet uitspreken. Mm-hmm. De klanken en hoe je, dus gewoon de uitspraak. Ja. Ja, dat is natuurlijk heel lastig, want ik moet het een beetje doen met wat ik zelf heb gehoord vroeger. Mm-hmm. In Deventer en in Friezenveen. En en dan is maar afwachten of ik het überhaupt een beetje in de goede richting zit. Ja. Ja, dat is inderdaad vrij lastig. Want vaak is het ook zo dat het behoorlijk op één dialect gericht is. En het zijn vaker wat verhaaltjes over vroeger. En ja, dan kan ik me voorstellen dat je daar niet 1, 2, 3 wat met hebt. Ook, misschien moet je dat zelf maar vertellen. Maar probeer je wel eens plat te kuien met een ander? Of is dit de eerste keer dat je dat zo iets openbaar doet? Ik heb wel mijn zusters en eigenlijk vooral mijn zusters die wonen nog in Nijverdal en in Den Ham, dus wel echt Twente, zeg maar. Ja. Daar zie ze wel een beetje opgegroeid
in Frieseveen en die hebben een beetje die tongval zeg maar aangeleerd. Mm-hmm. Eigenlijk ben ik een beetje te kort daar geweest, zeg maar. Heb ik te kort daar gewoond om echt het goed weer eigen te maken. En met hun spreken we wel eens, niet echt dialect, het is gewoon communiceren met elkaar, gewoon praten met elkaar. Mm-hmm. Dat is niet bewust. Dat is niet bewust. En eigenlijk, ik probeer natuurlijk wel in de auto tegen mezelf te kuien. Ja. Het gaat ook niet goed. Ja, ik heb geen idee of ik het überhaupt goed doe. Dus, maar echt een echte gesprekspartner, die heb ik eigenlijk niet. Dus het is echt meer aanheuren van een podcast bijvoorbeeld. Ja. Bepaalde liedjes en dat soort dingen. Mm-hmm. En meer is het eigenlijk niet. Want ik woon dus in Brabant. Ja. Ik heb vooral heel veel Brabants om me heen. Ja. Zeggen, dat is niet echt mijn taal. En mijn vriendin, die is ook Brabants. Dus daar kan ik het ook niet tegen kuieren. Nee. Ik heb eigenlijk niet veel mensen om me heen om überhaupt plat tegen te kuieren. Oké. En maar wat vinden uw vriendin ervan? Uw vernieuwde hobby? Uw nieuwe interesse? Die vindt het op zich wel interessant. Maar ik had bijvoorbeeld gisteren als voorbereiding op dit interview had ik tegen haar gezegd, dan ga ik gewoon deze hele dag plat kuieren. Mm-hmm. Dat wilde ze niet. Dat vond ze toch een beetje te veel energie kosten. Mm-hmm. Ja, dat vond ik wel een beetje jammer. Maar wat ik dan wel doe is, ik heb bijvoorbeeld collega's om mijn werk. En die kunt echt plat Limburgs praten. Mm-hmm. En schreeuwen. En wat ik dan doe is, ik heb een bepaalde afspraak met hun. Dat als ik een mailtje stuur, dat het in het plat gaat. En dat is wel mooi. En schreeuw dan in het plat Limburgs en ik in het plat Saksisch terug. Wat ik dan kan tenminste, want ik moet hem nog leren natuurlijk. Ja, het geeft hem de wil. Dat is het voornaamste. Maar goed, maar dat is een begin, hè? Want dan begin je na te denken over, hoe zeg je nou eigenlijk iets? Hoe moet je het eigenlijk dan opschrijven? Ja. Dat het ook niet alleen een beetje overkomt, maar dat het ook een beetje klopt. Mm-hmm. Ja, want ik kan me voorstellen inderdaad, als je op zoveel verschillende stijrs hebt gewoond, dat het lastig kiezen is. Kijk, je weet natuurlijk het Duimters, daar zie je met opgegruid. En ik hoor er bij jou ook nog wel een klein beetje de Noord-Achterhoekse Duimterse tongval bij duur. Heel iets. Ja. Vienne hoor ik er niet in weer, moet ik zeggen. Geeft niks, want Vienne is heel lastig. Ja. En je zult nu natuurlijk kunnen opwerpen als de grote verlosser, de grote redder van de Viens. Want eigenlijk kan je dat enkel dan een paar oren leuren. Maar het gaat heel veel om de wil, zeg maar, om het te doen. En dat is denk ik het voornaamste. Een van de vaker hoorde eigenschappen van een sax is dat hij heel eenwies is. En dat is heel een beetje, de Groningers zit eenwies, de Drenten zit stug en koppig, de Tukkers zit eenwies. En de Achterhoekers werkt niet met die dood, een beetje wat ze zelf wilt. Dus ook met je eenwies. Ja. Dat is wel een eigenschap. En volgens mij, wij vooral moeten doen, is zo niet laten zeggen van dat zeg je niet goed. Want dat is iets wat ik heel veel tegenkom. Zeker, want ik ben ook ooit zo begonnen zien. Uh-huh. En wat heel veel, kijk, de oudere generaties, die heeft heel slim het mut zoals wie het kuiert, of eigenlijk nog het leeuwste het mut zoals onze oren het kuieren. En als je daar een beetje van afwiekt, dat doet maar helemaal niet. Ik weet nog een anekdote, mijn moeder zei dat eens een keer. En ze hadden niet een dokter gekregen. En hij was van het westen hier in de truck. Hartstikke mooi. En hij was heel serieus, net als hij. Die probeerde gewoon de sprake van de leu hier te leren. Maar toen begonnen daar dus met mijn moeder al. Mijn moeder heeft een hele mooie Riesische klank. En toen zegt ze, probeer dat maar niet. Want bio klinkt dat toch niet. Ja. En dat is... Dat niet, hè? Nee, nou juist. En daarmee word je dus
sterk ontmoedigd om het ook maar op één wijze te leren. En ik denk, ben je dat ook aan tegengekomen? Of ben je iets soortgelijks aan tegengekomen? Of? Kijk, ik heb eigenlijk sowieso dus eigenlijk niemand om het echt plat mee te kuien die het ook gewoon zelf ook echt eigen is. Dus als niemand om me heen dat echt kan, ja, dan is het ook wel lastig om te ja, de gewoon weg daarin te vinden. Of ik het ook al kan. Dus ik heb geen echte leermeester, zeg maar. En je hebt natuurlijk wel van die cafés waar je dan heen kan om daar een beetje plat te kuien. Maar oude mannetjes die, ja... Ja, daar heen je een band met. Ja, dat trekt me niet echt aan om daar nou heen te gaan en dan daar te praten, zeg maar. Dus en dat is het vooral. Dus er is op zich wel wat lesmateriaal en daar zijn ze ook mee bezig. Dus, en daar wacht ik ook heel graag op. Maar dat lesmateriaal, dat is natuurlijk niet voldoende. Want je moet echt dat veel spreken om het goed eigen te maken. En die klanken te oefenen. Eigenlijk zou ik gewoon weer terug in de Achterhoek willen wonen. Waar ik vandaan kom. Ik ben geboren in Zutphen. Een mooie regio. Ik voel me ook niet echt thuis in Brabant, moet ik zeggen. Dus waar ik toe voel is echt Achterhoek en omgeving van Deventer en zo. Dus Salland. Dan ben je nog maar eens met de vrouwen kan je in. Ja. Maar goed, dat ligt dus lastig. Dus ik zit daar nu niet. Ik woon daar nou niet. Dus dat betekent wel dat het wel lastig is om überhaupt plat te leren kuieren. En ook om het dan ook veel in de praktijk te brengen. Dus wat ik nu doe is dus vooral plat schrijven. Dus dat ik bepaalde stukken tekst schrijf. Ja. Probeer zoveel mogelijk in het Saksisch te doen. En het echt plat kuieren, dat is... Ja, ik heb een zwager met wie ik het wel eens zou kunnen doen. Die echt typisch Twents is, dat is echt een tukker. Als het met hem niet kan, met wie dan wel? Hè? Ja. Dat is gewoon iets waar je dan tegenaan loopt. Dat het dus eigenlijk niet om me heen is. Dat het dus ook niet... Dat ik niet goed kan oefenen. Eigenlijk heb ik een soort van mentor nodig of zoiets. Ja. En zo'n mentor vinden, dat zou natuurlijk het beste zijn als het gewoon een van uw kameraden is om het mee te oefenen. Ja. Die het ook gewoon een beetje kan. Maar dan moet ik dan weer terug naar de regio. En dat vind ik op zich niet erg. Maar tot die tijd, er is geen... Je hebt het volgens mij wel eens in een van uw podcasts gehad. Dat er eigenlijk zoiets moest zijn als een logopedie. Ja. Een beetje te leren, zeg maar. Om mensen luiden die geen plat kunnen kuieren, om die weer een beetje aan te leren hoe je dat dan moet doen. Dus welke klanken je dan moet zeggen en hoe dat dan gaat. Ja, ik vind het mooi dat je dat onthouden hebt, want het is inderdaad iets hoe ik wel eens tegenaan lopen. Ik zat er van bij een apotheek en dan zag ik inderdaad een folder staan. Vuur logopedielessen, voor uw wichter of voor uw klein. Maar ja, dat is allemaal in het Hollands. En het is natuurlijk ook een deel ademhaling en zo. En op een bepaalde wijze de klanken aan elkaar riegen. En zorgen dat het in elkaar ouweloopt. Want dat... een sprake is niet enkel met een collectie woordjes, maar het is ook een bepaalde wijze van hoe we stemmen gebruiken. Een bepaalde grammatica, hoe gebruik je uw uitspraakorgaan. En dat is inderdaad heel anders voor het plat als voor het Nederlands. En mijn generatie Riesenders is nog opgegroeid met een sterke Riesense tongval. Dus om die trad te maken naar echt Riesenskuien, dat is kleiner. Maar als ik nu hoor hoe de jongere generatie akuit, die praten meer zo, zeg maar. Die gaan echt al richting, meer richting de Veluwe.
En voor die slag zal het veel lastiger zijn om die oude stap te maken. Maar om op u terug te komen, het is voor u vrij lastig, of eigenlijk ook helemaal niet. Het is maar hoe je het bekijkt, want je hebt heel slim het idee dat je een bepaald dialect moet kiezen. En voor mij zal dat ook helemaal niet zoveel uitmaken. Kijk, als je gewoon voor Achterhoeks, want daar voel je het beste bij toes. Ja, dan ben je dat maar door. Maar als daar nou toevallig een ander klankje bij in zit, omdat die vullen met een zwager kan, ja, dan is dat helemaal prima. Want dat is ook iets waar ik heel vaak hoor. Ik bedoel, want dat hoort gewoon bij u. Dat is een deel van u. Wat ik heel vaak hoor, wie doet geen plat met de kinderen, want met een vrouwencup hier niet voort. Oh, hoe kunt hij weg dan? Ja, dat heb ik wel zo gehoord. Ja, ik kom Maurice, maar met een vrouwencup moet Vienne. Ik zei, nou, wat maakt dat uit dan? Dat is toch niet slim? Ja, maar dan is het geen groot Riesens. Ja, maar dat hoeft toch ook niet? Wat is groot Riesens? Wat is gewoon plat? Dat is voor iedereen een verschil. Sommige mensen denken van, maar wat daar Riesens, wat die doet, dat ligt nou eens op. Er zit van alles bij duur. Kom je de eter, denk ik, Riesen? Maar ik heb schijnbaar een vrij accent in mijn Riesens. Dat is 3 kilometer verschil. Maar, en als ik in de eter kom, dan denk ze, hey, kom je Riesen? Ja. Dus. Precies, want het is het leren van een taal begint voor mij in ieder geval bij toch een soort van keuze maken. Want ik moet wel een soort van keuze maken welk dialect ik dan zou willen leren. Mm-hmm. Waarom? Omdat ik... Ja, je bent nu aan het beginnen, dat klopt. Precies, je moet ergens beginnen inderdaad. En dan komt de rest dan wel vanzelf. Door met anderen te kuieren en door zelf het ook een beetje up te zoeken, zeg maar. Maar bij ieder dialect hoort ook een bepaalde type uitspraak en een bepaalde type, hoe zeg je het, gezegden en dat soort dingen. En dus uitdrukkingen. Dat is toch bij een paar dialecten toch echt typisch Achterhoeks of typisch Drents of Twents. En dan maakt het wel eens lastig dan om te kiezen, zeg maar, van oké, als ik dus net kies voor het Achterhoeks, dat is prima. Dan heb je in ieder geval een begin. Maar hoe spreekt het dat dan uit? Dus spreekt het dan de taal uit, dat dialect? Ja. En daar vooral is er eigenlijk geen echt lesmateriaal voor. Mm-hmm. Wel de woordjes. Er is ook een woordenboek, het Walts. Ja, dat is mooi uitgebreid, dat klopt. Ja, maar goed, dat is allemaal een beetje ouderwetse taal natuurlijk. Want het is allemaal vastgelegd door Oldeleu. Ja. Ja. Ik snap wat je bedoelt, ja. Je moet ergens beginnen natuurlijk, maar in het woordenboek, daar staat dan vooral allerlei variaties van een type woord, zeg maar. Mm-hmm. Kiezen voor mij dan, welke variatie kies ik dan? Wat doet het beste van de tongencup, ja. Ja. En eigenlijk heb ik het wel redelijk makkelijk, moet ik zeggen, want ik kan gewoon kiezen. Ik kan ook gewoon Twents kiezen. Of ja, precies. Twents kan ik ook kiezen dan als ik dat echt zou willen leren, zeg maar. Precies, want het is voor u een bewuste keuze. Het is niet iets waar je van toezoekt hebt met de kring. Dus je maakt zelf, wat ik dan zeg, spraakshoppen. Van dit woord steekt me aan, dat ga ik gebruiken. In principe wel, maar het is als je dan in de regio komt en je kuiert dan plat tegen iemand en die zegt dan, dat is niet goed. Dat kan best, daar leer je juist van. Dus iemand me zegt dat ik dat niet goed doe, prima, dat is in principe juist wat ik wil horen. Mm-hmm. Dan kan ik daarvan leren. Mm-hmm. In principe bij de klanken zelf. Dus ik zal juist meer de grammatica van een dialect kiezen. En dan voor de rest, de woorden die me aanstaan, die gebruik ik. Maar zo doet iedereen dat. Ja. Want ik heb ook wel eens dat ik woorden gebruik dat ik zeg, goh, wat ouderwets. Ja, maar vind ik een mooi woord. En wat is ouderwets?
Ik heb ook wel eens, je weet dat ik natuurlijk druk zit met de Noord-Duitsers. En bepaalde woorden die voor ons heel ouderwets zit, zijn voor die heel normaal. Dus wat is nou ouderwets? Dat is een relatief begrip. En is het ouderwets of is het gewoon groot plat? Zo kun je het ook nog zien. Ja, precies. En ja, ik denk er dan juist voor u dat van u zelf gewoon een eigen keuze moet zijn. En ja. En inderdaad veel oefenen. Maar kijk wat nodig is om de spraak goed te leren. Dan is het natuurlijk, je hebt altijd die vier punten waarop je kunt studeren. Dat is lezen, schrijven, lusten en kijken. Ja. En bij u is het voornamelijk lezen en schrijven en lusten. En dat lessen, dat blijft oude, zeg maar, dat spreken. En dat is juist hoe het geet, hoe het eigenlijk zo te doen wij. En ja, ik kan me voorstellen, dus als de lui lustert, dit Sander weet heel, dan wil jij een berichtje doen naar weltspraken@gmail.com. Dan zal ik zeggen, laat gaan. Maar er zit ook apps, hè, voor. Dat is wel mooi wezen. Er is nog een app, dat heet Amikumu. Ik weet niet of je het al eens een keer eerder hebt gehoord, maar AMIKUMU. En daarop staat sprekers van minderheidsspraken. En die kun je dan aangeven wat voor gesproken ze weer leren. En wat voor gesproken als ze zelf kunt. En ja, dan kun je eigenlijk een soort buddy zoeken. Een kameraad, een maat met de oefen. En dat besteedt dus al waar. En, maar goed, het hangt natuurlijk wel een beetje van de oudere generatie af. Want die zit helemaal niet zo bedreven met al die nieuwe techniek. Dus die blijft een beetje hangen in het hele... we schrijven een verhaaltje, we doen een gedichtenwedstrijd, we doen een schrijfwedstrijd. Ja, wat houdt toch weer een mooi naam. Maar aan het einde van de naam gaan we allemaal naartoe en dan kun je er weer Hollands. Je weet juist dat het, dat je gewoon dagelijks mee gang zit. Ik heb ook wel eens bijvoorbeeld als ik andere spraken wil leren, bijvoorbeeld Keltisch, wat je dan kun je doen is bijvoorbeeld met van die plakbriefjes, van die gele plakbriefjes, van die post-its. Nou, en dan precies. Op alle dingen in toes plak je zo'n briefje met woord erop. De deuren, aan Doris, de kasten, de vloeren. Kijk de moe beschreeuwd is die hele hardop. Dan kan je zelf horen, neem je zelf eens op. Hoe klinkt dat? Wat kan ik anders doen? Hoe zit het met bepaalde klanken? Hoe vorm je die? Dat is een voortdurend proces. En dat is niet even zomaar even een keer een uur in de week of zo. Maar ik denk op het grote doen, dat is wel vrij lastig. En zeker ook als je denkt van ik woon er niet in de omgeving, moet dat veel vuurkuip. Dus daar kan ik me goed voorstellen dat dat toch wel een uitdaging is. Ja, en er zullen best wel luiden zijn die dan zullen zeggen, maar waarom begint hij dan überhaupt eraan? Ja. Je woont niet in de regio, je kunt er misschien wel vandaan, maar je kunt er weg, maar als je dan niet meer de band, zeg maar, en eigenlijk niet meer goed kan doorgeven, waarom leert hij het dan? Gewoon puur, dat is voor iedereen persoonlijk natuurlijk. Ik denk sentiment natuurlijk. Ik probeer natuurlijk toch een beetje ook aan mijn eigen kinderen het een beetje door te geven door gewoon af en toe gewoon te zeggen hoe je bepaalde dingen in een andere taal uitspreekt. Ja. Dus bijvoorbeeld brood. Nou, brood hebben we dan tussen natuurlijk ook. Brood, dan noem je stoeten. Mm-hmm. Dat soort dingen. En het is geen klokhuis, nee, het is een appelkroos. Of een Zoals ik heb geleerd in Deventer. In Deventer heb je dus echt ook bepaalde andere woorden voor iets. Nou, en door dat soort dingen te doen, dan leert mijn kinder ook dat er ook meer is dan in Nederlands. We hebben het ook over Engels, dat hebben ze het ook. Maar ik vind het wel belangrijk dat mijn kinderen ook leert dat de taal waar wie toch een beetje vandaan komt, dat het toch iets anders klinkt en dat het ook een mooie taal is. Ja, mooi. Ik hoop ook een beetje dat mijn kinderen dat later op toch een beetje meekriegt en dan later ook proberen
te leren. En op die manier probeer ik toch een beetje om bij te dragen aan het behoud van de taal. Ja, mooi. En dat is gewoon proberen. En uiteindelijk willen we toch weer terug naar de regio Achterhoek. Tenminste, daar heb ik het al regelmatig over met mijn vriendin. En, ik probeer toch een beetje te pushen. Want het is gewoon ook gewoon een hartstikke mooie regio. Ik voel me daar echt toe. Dus om het dan in Brabant te blijven, dat ligt me niet echt. Dus het is ook een beetje voorbereiding op later, zeg maar. Ja. Maar behalve uw podcast is er ook weinig ander materiaal om naar te luisteren. Dus ik moet zeggen, je hebt bijvoorbeeld Omroep Friesland. Ja. Daar spreken ze allemaal Fries. Ja. Het zou hartstikke mooi wezen als er ook zoiets was voor het Neder-Saxische gedeelte. Zeg. Ja, de Omroep Welsproken. Ja, Welsproken. Ja, precies. Maar gewoon alles, hè. Dus alles, dus het nieuws in het Saxisch, de kranten, alle berichten. En daar leert hij dan gewoon ook ontzettend veel van. Want dan heb je ook gewoon bepaalde voorbeelden om naar te luisteren. En dat is ook te gebruiken voor uw eigen taalontwikkeling. Ja. Dus er wordt natuurlijk volle entertainment gemaakt in plat. Hè, de gladjakkers, je hebt samen was er wel eens verwijzing komen. Maar daar leer je eigenlijk ook niet zo heel veel van. Dat neem ik aan. Of waar? Nee, dat is dan meer een beetje grappig bedoeld. Maar het is wat anders dan gewoon het nees in het Saxisch. Hè, ook de normale dingen, zeg maar, in het Saxisch. Niet altijd grappig weer, want daar heb ik niet zoveel aan. Ik heb meer aan bepaalde voorbeelden hoe het dagelijks leven. En daar mis ik een beetje. Ja. Dat is er niet echt. Nee. In feite is dat er niet echt. Behalve als u inderdaad in die regio zelf woont en dan om je heen gewoon plat hoort kan je. Maar je zegt zelf ook heel vaak in uw podcast, denk ik ook een beetje terecht, van eigenlijk praten we te weinig plat tegen elkaar. Ja. En dan krijg je het ook dat je dus inderdaad het ook een beetje verliest. Omdat je dus ook minder voorbeelden hebt om je heen. Ja, en dan wordt het alleen maar een beetje lollig. Dus het is een beetje... Wie neemt het zelf niet serieus? Ja, precies. Het zou heel wat anders weer, denk ik, als bijvoorbeeld de omroep wel in het Saxisch was. Want dan hoort hij ook dat het normaal is om dat ook te kunnen. En als je alleen maar grapjes maakt, dan is dat niet meer normaal. Dat is gewoon grappig bedoeld, maar niet voor normale gesprekken, zeg maar. En dat is best wel jammer natuurlijk. Ja, dus je hebt nog een lange weg te gaan. Ja. Kom je wel eens andere leertingen niet ook? Net als hij het zelf niet kunt, maar het wel weer leren? Eigenlijk niet, maar er komt ook een beetje... mijn vrienden zitten ook niet echt in de regio. Ik bedoel, ik heb vrienden uit Friesland. Ik heb een vriend die woont nu in Soldiek, in de Achterhoek. Maar die komt zelf uit Zeist. En dat is zo Hollands als maar zijn kan, zeg maar. Hij hoort ook wel van zijn nobers wat plat. Maar die kan je er echt geen plat mee. Want die heeft ook geen zin om het echt te leren, denk ik. Ja, hij probeert wel een beetje volgens mij, maar echt actief leren, dat doet hij niet. Nee. Ja, je hebt natuurlijk het stereotype imago nog tegen. En dat zit natuurlijk een beeld in de weg. Ja. Precies. Het klinkt toch, of in ieder geval heel veel mensen denken toch dat het een beetje boers is. Hè? Dat platkuien, dat het echt iets voor boeren is. Maar dat is natuurlijk onzin. Net zoals, ik neem echt Friesland een beetje als voorbeeld, zeg maar. Dat praat iedereen Fries. Iedereen, maar ze proberen dat in ieder geval. Ja. En door
normaal te laten klinken en door het vooral veel te doen, dan wordt het ook normaler. En dan is het niet meer dat stereotype beeld van, dat is, als hij plat kuiert, dan is het een boer. Ja, of platte kuieren. Dat is, die associatie zit er gewoon aan vast. Ja, en ook een beetje het hele idee dat als ik maar een beetje onbenullig doe, dan is dat groot, dan is dat plat. Ja. Dus dat moet natuurlijk niet. Ik bedoel, daarmee krijg je natuurlijk nooit dat mensen het ook actief weer gaan leren en het ook gaan gebruiken, zeg maar. Mm-hmm. In het dagelijks leven. Ik bedoel, ik zit er nu eens op kantoor bij een stel stagiaires en van een jaar of tussen de 20 en de 15, zeg maar. En daar probeer ik het dan mee te doen. En inderdaad, je hebt heel slim het idee, oud een beetje onbenullig dood, een beetje inslikken en zo, dan is dat goed. En het gaat over zoeken en het gaat over lompen en het standaard brengen zoeken op de proemenkroepen. Dat soort uitdrukkingen, dat kent ze dan wel. En dus dat beeld heeft ze ook heel slim. Ik heb bijvoorbeeld een van de stagiaires is een jongen uit Hengelo. Dan heeft in zijn Hollands een zeer slim Twents accent. Hij praat zo. Maar Martin, dat wat jij praat, dat vind ik zo lelijk. Ik zei, hij u zelf al zo hoort. Ja. Ja, maar dat is anders zeggen. Ik vind ook echt dat bijvoorbeeld ook het Twents ook best wel mooie uitdrukkingen heeft. Mijn zwager, die had het laatst over dat iemand die hij kende, dat hij uit de titel was geraakt. Mm-hmm. Dat vind ik een hele mooie uitdrukking. Ja. Zeggen dat iemand overleden is, gewoon uit de titel raakt. Ik vind het echt een pareltje. Ja. Dat soort uitdrukkingen, dat zou erg zonde zijn als dat zou verdwijnen. Ja, nou maar goed, dat is natuurlijk wel een bepaalde manier van naar de wereld kijken. En dat gaat weer als een koppelke standaard uitdrukkingen. Ik noem dat wel eens een worst binaal dan een neem. Als je snapt wat ik bedoel. Je kunt op wijze A zingen, recht voor zijn raap. Maar er is ook nog een wijze waarbij het ding al stil kunt ontkennen. Als je snapt wat ik bedoel. Mm-hmm. En ik kan denken, nou ja, goed, dus wat ik dus net zei, een was binaal dan een neem. Gewoon een bepaald beeld oproepen en daarmee laten weten inderdaad wat je bedoelt. Zoals ik had gisteren een grote, een begrafenis. Ja. Dan loop ik dus onderwiel ook oude na te denken. Hoe zeg je zoiets? Een grote, wie hebt een nagrote? Dat is meteen duidelijk wat dat is. Nazitten. Maar ze brengen hem. Wanneer brengen we hem? Ja, hoe breng je hem heen? Ja, naar het graf, maar naar de grote. Maar alleen het duur al te zingen van ze brengt hem en verder niks, zeg maar. Ja, dat geeft aan wat ze bedoelt, zeg maar. En dat vind ik wel zo. Nee, je kunt natuurlijk ook heel lomp zijn, wie maakt het eronder? Wat ik bedoel is dat het een bepaalde manier van umschreeuwen is, niet beschreeuwen, maar umschreeuwen. En dat is wat ik mij persoonlijk heel slim afspreek, zeg maar. Of nou ja, slim, maar wat ik juist heel mooi vind. Ik had vandaag nog met iemand over. Kijk, als je culturele studies naleest, dan staat Nederland natuurlijk bekend als slim direct. Recht voor zijn raap, dat vind ik niet mooi. Wat je nu gemaakt hebt, daar ligt er niet op. Dat zal in Oost-Nederland nooit gezegd worden. Ik heb eens een keer meegemaakt in een klerenwinkel. Er was een vrouw was een andere vrouw aan het helpen, een winkelbediende. Er was een vrouw aan het helpen. En die had net wat aanprobeerd, waar kleren aan de past. Nou, steun hem goed. En nu hadden we wat anders aanprobeerd. Nou, dan zat het toch wel vrij strak in, zeg maar zo te zeggen. De winkelbediende zei niet van, dat steed u niet. Hij zei, ik vind dat andere misschien wel net zo mooi. Ja. Ja. Ja, maar dat is precies, maar dat hoort ook een beetje bij de luiden uit de regio, zeg maar. Mm-hmm. En dat is ook iets wat iemand die niet uit de regio komt, ook niet zo makkelijk aangeleerd krijgt, maar gewoon dat wereldbeeld inderdaad. Hè? Dus vooral omgangsvormen en inderdaad op een andere manier iets laten zien of laten merken. Dat is,
Ik vind het wel hartstikke mooi. En dat mooi. Ja. Daar vind ik weer precies een voorbeeld van dat plaat juist niet lomp is, maar juist heel zacht en heel... een beetje poëtisch. Ja. En ook van, je hebt het dan over Ute Tidicum, dat is van een redelijk bekend voorbeeld. Maar bijvoorbeeld ook als iemand de verkering uit heeft, hij heeft het neus onder een boom. Ja. Daar zie ik meteen al hele mooie, een beeld voor me van vogeltjes. Two lovebirds, twee vogeltjes die elkaar vuren hebt en die gaat aan een nusje bouwen en daar komt eikens en in één keer kadungs de reiteling, het hele neus onder een boom. Ja, dus dan de eikens kapot, je hebt helemaal geen rem meer om bij elkaar te zijn. En dat vind ik veel mooier nog klinken als de verkering uit. Of maar allemaal dat soort mooie uitdrukkingen. En ik bedoel, die ziet natuurlijk niet de stenen bijtelt. Die ziet ook een keer verzunnen door iemand. En dus ouderen hem. Maar dat is een bepaalde wijze van naar de wereld kijken. En ik denk dat dat nog het slimste zal vinden als dat zal verdwijnen. Dus ik bedoel, ik kan ook in het Nederlands zeggen. Hij had het nest onder de boom. Maar ja, dat heeft toch weer net een ander gevoel, zeg maar. Ja, precies. Ja. Ja, maar dat leert je ook niet, hè? Daar is ook geen lesmateriaal in. Nee, en dat is... Of ze daar ook aandacht voor hebben bij het opstellen van lesmateriaal. Mm-hmm. Maar die andere kijk op de wereld, zeg maar, dat ligt toe of dat ligt er niet. En dat is denk ik ook wel lastig om dat überhaupt ergens vast te leggen, maar ook om het aan te leren. En er is gewoon een bepaald gevoel wat die moet dan... Ja. Maar kijk, dat wat ik nog net zei, dat neus onder een boom, dat is natuurlijk een behoorlijk op natuurrecht wereldbeeld. En kijk, alle jonge meugen zitten nu allemaal achter een computer en die doet gamen en die komt nooit boeten. Dus ik zal het bijvoorbeeld ook hartstikke mooi vinden als die manieren van denken daarmee verwoon wordt, zeg maar. Dat ze bijvoorbeeld niet meer zeggen van, heeft ze niet allemaal op de rieren, maar dat ze zeggen, of heeft ze niet alle 24 graden. Dat ze zeggen van, hij heeft alle knuppen niet meer op toetsenbord. Dat soort, dat zal prima kunnen. Kijk, dat is ook een bepaalde manieren van, dat wat u dagelijks bezighoudt, verwerven in de wijze waarop hij de wereld beschrijft. En dat zal ik ook helemaal prima vinden. Dat is toch wel een andere kijk op de wereld als wat men erin heeft. Hij bij de traditionele spraakkringsjes komt. Dat moet allemaal oude boeren gaan, dat moet allemaal oude vroeger gaan. En vroeger was alles beter. Ik vind dat, de FVO vind ik ook een heel mooi nummer toe over gemaakt. Vroeger was alles beter. Door opa nog een bolkenakje, daar zal ik nog wat vertellen. Als je de eerste waren met telefoon, dan kon je nog niemand bellen. Ja. Dat is precies zulke onzin, zeg maar. Dat vind ik dan weer prachtig. Maar, heb je nog tips voor andere lui die het plat weer leren met die dezelfde aanloop dat zie? Want ik bedoel, je worstelt er toch maar mooi in doorheen. Dus dat is een ding doen waard. Ja, tips. Ja, het is best lastig. Kijk, één tip is vooral om podcast te luisteren. Nou, dankzij weer. Maar serieus, dat werkt. Dat werkt. En dat zeg ik niet om je vieren in de kont te stoppen, zeg maar. Maar gewoon dit soort voorbeelden, zeg maar. Dus de podcast luisteren en luisteren naar je omgeving. Maar vooral gewoon proberen. Dus gewoon... ik weet ook wel dat ik nu fouten maak tijdens mijn uitspraak, zeg maar. Ja. En dat maakt me echt niet uit. Want ik probeer het gewoon. Mm-hmm. Een beetje hypocriet om iets te leren en vervolgens niet te gebruiken. Dus gewoon proberen, gewoon fouten proberen te maken. Of niet fouten proberen te maken, maar vooral leren van uw fouten. Ja. Zoveel mogelijk als ik kan kuieren en oefenen. Ja, precies. Mensen te vinden om ermee te kuieren en op die manier toch het beetje te leren. En wat hij zegt, die bepaalde
wereldbeeld, dat lijkt me prachtig om dat meer eigen te maken. Meer gewoon om het om meer besef te hebben van de wereld om je heen en hoe je dat beschrijft, zeg maar. Ja. En ik vind het hartstikke mooi. En het, ja. Sprake is een werktuig en geen museumstuk. Precies, ja, inderdaad. En dat klopt ook gewoon. Als je dat niet gebruikt, dan gaat het weg. Dan leed het ook niet. Dat heeft ook verder geen... ik moet zeggen, dat heeft wel natuurlijk wel zin. Hè? Iedere interesse is er een mooi meegenomen, zeg maar. Mm-hmm. Maar om het echt in stand te houden, moet je het toch echt leren spreken en meer gebruiken. En ook gewoon mensen in uw omgeving erbij betrekken. Mm-hmm. Dus inderdaad, zoals ik nou met mijn collega's heb gedaan, gewoon afspreken van als je een mailtje stuurt, dan stuur ik er ook een terug, maar dan wel in een dialect. Ja. Dat is een mooie oefening. Ja. Dat is een mooie oefening. En dat kan ook met bijvoorbeeld inderdaad mijn zwager, dat ik het toch, als we elkaar spreken, zeg maar, om het dan gewoon in een dialect te doen als dat kan. Op die manier leert hij ervan. En dat moet hij hebben. Hoe kun je uw zwager weg? Ja, die komt weg uit Twente, uit Nijverdal. Oh ja, oké. Dus dat is mooi in de richting, zeg maar. En hij is er ook opgegroeid. Dus, hij kuiert ook regelmatig plat, maar dan vooral met zijn kameraden natuurlijk. Mm-hmm. En met mijn zuster, ik heb eigenlijk geen idee of hij dat met mijn zuster doet. Mijn zuster die is wel die heeft dan wel een Twentse tongval, maar die is minder geïnteresseerd denk ik in het echte Twents. Yeah. En die zegt ook van en dat kan ik ook niet. Mm-hmm. Terwijl ze wel gewoon een man heeft met wie ze dan plat kan kuieren, maar dat doet ze nog niet. Ja, het is natuurlijk per persoon wie verschillend hoe druk hij erover in maakt. Ja, dat is gewoon een bepaalde keuze, denk ik dan. Ja, dat is waar. En hoe belangrijk... Dat is dus gewoon op die manier gewoon ook mezelf confronteren, zeg maar, met andere mensen. Dus gewoon proberen te kuieren en proberen het toch te gebruiken wat ik heb geleerd. En te testen of ik het ook al een beetje goed snap. Mm-hmm. En een goed uitsprek. Ja, dat is denk ik de allerbeste tip nog aan iedereen die het überhaupt wil leren. Gewoon zoek een gesprekspartner, zeg maar, die het ook kan. En maak er gebruik van. Mm-hmm. Denk je nog dat dat je een vuursprong hebt? Omdat je er met de opzitten geruid? En kijk wat... Nou, laten we eerst een BD-vraag blijven. Denk je dat je een vuursprong hebt omdat je er met de opzitten geruid? Ja, op zich... ik denk het wel, ja. Ja, oké. Dus misschien inderdaad niet de allerbeste vragen, maar waar ik eigenlijk op aanwol was... In eerdere gast heeft al eens een keer eerder in een podcast gezegd... Hij kijkt naar de situatie in Nederland en Duitsland. Het plat staat korter bij het Nederlands als bij het Hoogduits. Dus voor Nederlanders is het in wezen makkelijker om plat te leren... als voor de lui die met Hoogduits zit opgegroeid, zeg maar. Voor ons is het dus ook veel meer... Het klinkt al Nederlands... Kijk, dat is dan weer een nadeel. Zeg maar, het klinkt als Nederlands, maar ook weer niet helemaal. Dus zal het wel een verbaasd Nederlands zijn. In Duitsland is het juist weer heel duidelijk dat het een aparte spraak is. Omdat het zo apart los van het Hoogduits klinkt, zeg maar. Maar van de andere kant is het als voordeel voor ons dus weer makkelijker om dat te leren. Terwijl het voor de Hoogduitsers echt een bewuste trat moet wij... om daar in één keer die oude stap te maken, zeg maar. Ja. Denk je dat je door dat Nederlands... Ja? Dat ik sowieso wegkom uit de regio waar het al gesproken wordt. En die grootouders en mijn vader en mijn kameraden in Twente, zeg maar, dat die het allemaal al een beetje deden. En je hebt toch altijd wel bepaalde woorden, zeg maar, die je meekrijgt in de jeugd. Dat is gewoon waar je mee opgegroeid bent. Dat scheelt natuurlijk wel behoorlijk om het überhaupt een beetje te leren. En als je hier niet wegkomt, dan is het denk ik wel lastiger om bepaalde
uitspraken bijvoorbeeld eigen te maken. Bepaalde die afgesproken zegt. Als bijvoorbeeld echt een iemand uit Noord-Holland bijvoorbeeld Neder-Saxisch moet leren. Vraag me af hoe dat dan gaat. Maar die heeft denk ik nog lastiger, die heeft nog moeilijker om het meer eigen te maken, denk ik. Ja. Gewoon omdat die bepaalde klanken en bepaalde uitspraken ook gewoon nooit heeft gehoord, zeg maar. En ik denk wel dat het voor iemand uit een van de Hollanden, zeg maar, misschien al net zo moeilijk is als voor een Duitser om het te leren. Maar dat kan ik mis hebben hoor. Ik bedoel, maar kijk, het scheelt natuurlijk wel dat ik een beetje uit die regio wegkom. Dat wil ik niet wel zeggen. Bedoel, het ligt dicht bij mij, zeg maar. Dus dan is het makkelijker om het een beetje eigen te maken dan echt iemand die er nooit echt ermee te maken mee heeft gehad. Het zal inderdaad best wel lastig zijn ook voor een Duitser om het dan ook eigen te maken. Omdat inderdaad, ik luister ook wel eens naar liedjes in het plat Duits. Het is echt wel heel grappig, maar ik kan het best wel goed verstaan, zeg maar. Dat plat Duits zit zo dicht tegen onze kant van de taal af, zeg maar. Het is inderdaad, als je luistert naar teksten van plat Duitse liedjes, dan valt hij pas op hoe close die gemeenschap dan vroeger ook eigenlijk dan waarschijnlijk was. Het is echt een bepaalde taal, zeg maar, die aan beide kanten van de pool, zeg maar, goed gesproken wordt. Ja, ik gewoon iets verwisseld. En, ik vergelijk het wel eens met Noord- en Zuid-Korea. Ja, maar dan iets minder extreem. Ja, precies. Ja, precies. Maar dat maakt het ook zo mooi aan deze taal, zeg maar, dat je dus best wel op verschillende plekken ook wel het kan gebruiken, zeg maar. Ja. Er is ook ergens een kaartje waarop dan steeds in welke gebieden ongeveer al overal Neder-Saxisch gesproken wordt. Ja. En, dat is best wel een grote regio. Ongelooflijk hoe groot het is. En als je dan die verschillende dialecten naast elkaar legt, en dat hebben we eens geprobeerd om gewoon te kijken naar hoe klinkt bijvoorbeeld het Gunnings en het Oost-Fries in Noord-Duitsland. Ja, er zit natuurlijk best wel veel verschillen in, maar je kunt het best wel goed verstaan. Dat is best wel echt wel een beetje ook een ontdekking, vind ik. Ja, heel veel lui zeggen ook van, ik kan het niet goed verstaan, zeg maar. Tot aan door hult het verstaan op. Maar dat denk ik van, dat heeft ermee te maken dat je het nog nooit eerder gehoord hebt. En dan denk ik van, dan zou je eigenlijk iets meer hoe beste moeten doen, misschien wel. Ja. Wat ik vind hem het inderdaad ook. Zo hij weet, zit ik ook gangs met Traveling Twents. Met mijn vrouw ga ik dan op pad en dan door reisverslagen maken, vlogs. Ik doe dat dan in het plat en zit in het Nederlands. Maar wie van vinden zet terug op Sicilië en dan komen we via een stel Zweden tegen. En met die Zweden heb ik platten gecreëerd. En ze sturen met de oren te klappen van, hey, wat oude kuipje nou, dat heb ik nog nooit eerder gehoord. Maar ik kan het wel verstaan. En het klein tipje van de sluier. Ik heb het opgenomen en dat kuip volgende week al online. Dus dan weet je er alweer van. Maar dat geeft wel spraken, zeker binnen het Germaanse, binnen het Germaanse continuum, met een beetje spraak-wil, kun je een heel eind redden. Ja. En ik denk dat besef, dat dat maar niet zo strak een lijn hoeft te zijn, dat u dat voort kan helpen. Zowel zakelijk als in uw persoonlijke leven. Als, ik vind dat mooi om dat iedere keer heel leuk met de neus op de feiten te drukken. Zoals bijvoorbeeld ook, ik had net al die stagiaires. Dan zit ze, wanneer we verbouwd, er waren verbruiken bij ons in het gebouw. En de aan zijn aannemen bij. En dat was iemand uit Oost-Duitsland of zo. En dat kan natuurlijk geen plaats, maar en ze zaten allemaal te kurken met Engels en een beetje Nederlands en een paar woordjes Duits. Ik zeg, als je nou een beetje meer hoe best aan de door met spraken leren, dan had je wel beter kunnen rennen. Dus op een ogenblik moest ik half uur tolk spelen door, zeg maar. Dan denk ik van, wie woont zo kort bij elkaar. Ja.
als je dat iets belangrijker aan de veun, dan heb je daar werk van gemaakt. Ja. Ja, volgens mij zien we dat duur. We zitten aan zo wat een uur. Dus volgens mij zien we dat duur. Het is best wel een mooi gesprek geweest, denk ik. Ja, dat dacht ik ook. Ja. Kan je er weer op reageren? Ja. Ja. Goed. Als je leuke vragen hebt, voor Sander of voor mij. Of als je vindt dat Sander toch allemaal niet goed doet of ik. Dan hoor we dat allemaal gerne. Laat de berichten achter in de commentaren onder YouTube of op Facebook. Hoe je dit ook meteen komt. Wie zit er duur volgens mij? Ik zal zeggen, goed gewoon. Want ja. We gaan ons best doen. Ja, een mooi gesprek. Ik vond het echt wel... Om het meer... hoe zeg je dat? Om het überhaupt een beetje te gebruiken om te oefenen, zeg maar. Mm-hmm. Ja, dit is natuurlijk een uur lang een testronde voor u. Hartstikke mooi. Toch heel mooi om dit eens een keer te horen. Want wat je vaker verneemt is dat het altijd een beetje... het blijft een beetje in hetzelfde kringske. En ze vindt allemaal van... Leu weet het niet leren. Nou, dat is onzin. Want je bewijst nog dat het niet zo is. Hoe kan je die leu bereiken? En gewoon zo via internet. Het kan prima things worden. Het geeft ons zoveel mogelijkheden. En ja, dat moet je gewoon gebruiken. En ja... je kunt een mooie schrijfwedstrijd uitschrijven. Maar daar leer je niet van kijken. En ook als je het verhaaltje dan een keer vuur drinkt, dan is dat verhaaltje klaar. Dan heet applaus hard. En dan, dat is ook niet echt een oefening. Het is niet substantieel. Het blijft niet hangen. Het is niet voortdurend, zeg maar. Nee, precies. Nee. Je weet, als ik het van hoe peilen, je weet juist iets waar je dagelijks kan gebruiken. En niet af en toe een keer uit de kast te halen en er dan iets moois mee doen. Ja. Wat ik dus zei, je weet het als werktuig en niet als pronkstukken, als museumstukken. Ja, precies. En dat is ook precies de reden om het vaak te gebruiken als ik kan. Mm-hmm. Maar dat is inderdaad wel iets waar ik tegenaan loop, dat het niet direct om me heen is. Mm-hmm. Dat is natuurlijk wel lastiger. En ik had veel liever had ik gehad dat ik terug in de regio zat. En dan had je het veel meer kunnen gebruiken en veel meer kunnen kuien en veel meer kunnen oefenen, zeg maar. Mm-hmm. Dan mis ik gewoon, maar dat is gewoon mijn eigen keuze. Ik wil het heel graag leren, ik wil het heel graag eigen maken. En dan dat ik nu nog niet echt goed kan gebruiken en kan kuien met iemand. Ja, daar lopen we dan zelf dan tegenaan, maar dat is wel iets wat op termijn zeg maar wel komt. Ik denk wel dat het over een bepaalde tijd, dat ik dan, als ik weer in die regio woon, want dat ga ik echt wel doen hoor. Ik wil niet hier in Brabant sterven, zeg maar. Uit de tijd kom. Als ik doodziek ben, dan kruip ik gewoon mijn knieën naar de Achterhoek. Maar ik wil er wel veel meer mee gaan doen. Ik zat laatst ook te denken van, hoe kan ik het zelf ook eigenlijk op een andere manier gebruiken, zeg maar. Dus niet alleen heb probeert te kuien met iemand, maar ook gewoon bijvoorbeeld, want ik ben ecoloog, dus ik probeer het een beetje naar mezelf toe te trekken van, maar hoe zou ik dat dan zelf kunnen gebruiken? Mm-hmm. Eén manier is om bijvoorbeeld, want er is nu heel veel te doen om stikstof. Ja. Ja, daar houd ik me op zich een beetje mee bezig. En wat ik dan zou kunnen doen is een stuk tekst schrijven in het blad, wat misschien ook wel meer aansluit bij de mensen die het ook echt nodig hebben om het geïnformeerd te worden, zeg maar. En niet alleen dat Hollandse ingewikkelde stukken over stikstof, maar ook gewoon een duidelijke, heldere uitleg van wat hoort er nou eigenlijk in. En een beetje op die manier probeer ik het ook een beetje naar mezelf toe te trekken en te denken van hoe kan ik dat inderdaad gebruiken en kan ik dat nog op een andere manier, hoe zeg je het, niet alleen als oefening voor mezelf gebruiken. Mm-hmm. Dat je er echt iets mee doet, ja. Dat ik er iets mee doe en dat ik er ook andere mensen, als ik kan, ook een beetje mee kan helpen. Mm-hmm.
Hey, maar je zit ecoloog, zei je. Ecoloog. Wat houdt dat precies in? Ecoloog, ja. Gewoon, in mijn geval, ik ben een specialist in natuurwetgeving. Mm-hmm. Dus ik hoop hier nog het meeste bezig met allerlei effectanalyses. Als ergens een industriegebouw of een industrieterrein wordt gebouwd, dan moet ik toetsen of dat ook al conform natuurwetgeving is. Ja, en hoe in het plat? Ja, precies. Ja, door sowieso de term ecoloog is natuurlijk best wel lastig uit te leggen in het plat. Mm-hmm. Dan heb je het over geen ecoloog, maar een landschapsdeskundige. Maar deskundige is ook niet echt. Landschapskundigen. Ja. Ja, precies. Ja, zo dus inderdaad. Ja. Dus ik probeer in ieder geval mensen die er nu tegenaan lukt, om die dan te helpen om een beetje door die natuurwetgeving te komen, zeg maar. Mm-hmm. Nou ja, doe dat is. Het is inderdaad een goede oefening en het is ook iets wat prima op welspraken zal kunnen. Wat helemaal inderdaad in de welspraken filosofie past. Van, we moeten er niet alleen maar lollige dingen mee doen, maar we moeten er ook iets mee doen hoe je wat aan hebt. Je moet die spraken nuttig maken, noodzakelijk. Ja, dat zal daar prima bij kunnen. Want vaker, inderdaad, of het is weer een quizje, of het is weer een schrijfwedstrijd, maar nu heb je iets hoe je wat aan hebt. Ik heb bijvoorbeeld ook op een heel zet terug, Riesenholten is de enigste tweetalige Neder-Saxisch-Nederlandse gemeente in Nederland. Ze heeft op haar website, op internet, kun je het introverhaal in het plat lezen. Dat is hartstikke mooi en het is goed dat dat kan. En je kunt bij de balies kun je ook plat lezen. Maar kun je ook plat kun. En de Bali-medewerksters zit ook verplicht om dat dan weer om te kunnen. Maar op de website is enkel het introverhaaltje in plat. En ik weet niet hoe ze dat doet, maar ik ga niet het introverhaaltje lezen als ik op de site van de gemeente wat wil weten. Dan wil ik juist de noodzakelijke informatie weten. Wanneer moet de ton aan de weg? Hoe kan ik terecht te vinden een ja-nee-sticker? Dat soort dingen. Nou, dat soort informatie. Volgens mij is het ook verplicht dat als bijvoorbeeld in het Fries ook de provincie de provincie Friesland, als die een brief schreef in het Fries, dan moet de provincie ook antwoorden in het Fries. Ja. Volgens mij is het ook zo geregeld in de wet. Mm-hmm. Maar dat komt ook omdat Fries ook erkend is als officiële taal. Ja, het is een Rijksspraak, ja. Het zou ook zo moeten zijn, denk ik, of zo moeten winnen, om als hij een brief schreef naar provincie Overijssel, dat ze dat in principe ook terug moeten schrijven in het Saksisch. Ja, zo wie is het nog niet. Nee, maar dat zou het mooiste zijn, hè? Ja, precies. Het mooiste winnen, als dat zo was. Maar daar moeten we eigenlijk een beetje naartoe. Want ik zie echt nog steeds Friesland wel al een beetje als een voorbeeld. Want wat ik zeg, je hebt een speciale omroep in het Fries. Je hebt een website, webstee, zoals je dat noemt. Webstee in het Fries. Ze gebruiken volgens mij ook Fries in de provinciale vergaderingen. Ja. Mooier als dat is er eigenlijk niet, want zo holt hij dat in principe wel in stand. Ja, klopt. Dan wordt het van bouw naar verdring en dan is het een institutionele taal. En dan, ja. En dat zou mooi zijn wezen als provincies die dat convenant ooit hebben ondertekend om het Neder-Saxisch in ere te houden, als ze dat ook gingen doen. Mm-hmm. En dan ben ik wel heel benieuwd hoe zij dat dan zien. Maar dat zou echt het mooiste wezen. Want dan laten de provincies ook zien van het is ons ook erom te doen om het in ere te houden, om een lim te houden. En dat doen we gewoon door het op die manier ook gewoon
officieel te gebruiken, zeg maar. Mhm. Dan laat ze ook gewoon goed zien aan de omgeving van het is ook echt ons menens. Dit moet gewoon leven we gewoon door het gewoon te doen. Dus dat zou moeten zijn, hè, als ze dat inderdaad op die manier zouden doen. Maar dat zie ik zo nog niet zo snel gebeuren, hoor. Maar dat is nog een lange weg te gaan, denk ik, om voordat het zover is. Maar Ja, maar hij doet dat moet je ook gewoon doen. En ja, vind best leuk dit het goed kunt. Dus. ja. En dan ook nog direct de nieuwe Saksische schrijfwijze gebruiken. Dan is het weer... Maar ja, goed. Ja, daar heeft wel een punt inderdaad. Want dat zit allemaal van die dingen hoe je dan tegenaan loopt. Zo gauw hij dit raad maakt, dan kun je er van alles los. Waar je ook nog nooit rekening mee hebt hoon te horen. Dus dat hele teruggekijken naar vroeger is niet meer relevant, want we leven in een hele andere tijd. Een van de dingen bij de ontwikkeling van de Nisaske schrijfwijze was van ben ik niet gewend, is geen argument. En kijk, er is een hele cultuur van teruggekijken van dingen traditioneel horen en conservatief en dingen behoren. Maar ik denk, om het juist te behoren, zoiets nieuws moeten doen. Want de wijze waarop het gaat, blikt niet te wijken. Dus dan zou je iets uitboeten over comfortzone, iets waar je, dan zou je trouwens moeten doen. Ja, maar het is ook een beetje hetzelfde als in de Hanse-tijd. Toen gebruikten de Luiden gewoon Saksies. Overal waar ze kwamen. En je kunt elkaar gewoon goed verstaan. Dat zou in principe mooi zijn wezen als zoiets dan weer terugkwam. Inderdaad. Ik bedoel, er was echt een officiële taal, of nou, misschien niet eens officieel, maar in ieder geval Luiden gebruikt gewoon. En dan moet hij wel. Ik denk dat het in die tijd wat minder prescriptief was. Het was minder van zo moet zingen en zo hoort het. Dat loopt veel meer door elkaar. Vroeger was iedereen dyslectisch. Hè? Vroeger was iedereen dyslectisch. Niemand kon schrijven. Iedereen schreef het gewoon zoals hij dacht dat het moest. En soms, want ik ben ook zelf een beetje genealoog. Dus ik kijk nog wel eens in oude teksten. En zeker vanaf, even kijken, 17e eeuw of 16e eeuw of daarvoor, dan, als je dan teksten leest, dan zijn het allemaal teksten die behoorlijk dyslectisch en een beetje fonetisch opgeschreven zijn. Ja, dat klopt. Iedereen was gewoon zo. Iedereen kon wel, of nou niet iedereen, maar de belangrijkste lui, die kon in ieder geval wel schrijven. Maar dan, zoals hij dat dacht dat het moest. Ja. Er was geen spelling, er was geen grammatica. Maar Ja, precies. Dat zeg ik, ja. Het was heel vrij en heel los en iedereen deed maar wat. En de ene keer, wat ik heb ook wel eens in oude teksten gelezen, wat me bijvoorbeeld opvalt, was dat er in ene tekst van één schreeuwer mangs een Russisch woord wordt gebruikt en dan in één keer bedachten ze zich, oh nee, dat kan ik niet gebruiken, maar weer met Hollands schreeuwen. En dan gebruiken ze in één keer weer het Hollandse woord. Of mangs daar schreeuwen ze de I als dubbel I en dan weer als IE en mangs weer als IJ. Dus daar zat geen vaste linie in. Dus iedereen deed maar wat. En dat maakt ook niet zoveel uit. En tegenwoordig is het heel slim van, het is of Nederlands, of het is Duits, of het is Engels. Een hele vaste hux, zeg maar. En die hux, die bestaat eigenlijk niet, maar die bestaat enkel in onze gedachten. Ik denk dat we daar een beetje vanaf moet. Eén land is één taal, dat bestaat niet meer. Dat is een construct. Ja. Maar dan gaan we maar eens verder. Want, Ja, dan kan je uren nou kijken, dat klopt. Sander, ik wil u bedanken voor uw tijd. Ik hoop dat je er wat aan de hart hebt. En ik vind het een heel interessant gesprek. Ook inderdaad is een keer goed om te horen hoe iemand de oude dag dit nog leerde is. En wat hij dan belangrijk vindt, zeg maar. Want ja, dat ontbreekt er vaak al. Ja, kijk, en voor mij was het gewoon een goede oefening om het überhaupt een keer te doen. Kijk, dat is een beetje inherent aan een nieuwe taal leren. Je leert dan wel gewoon het te schrijven en erover na te denken. Maar als ik iets opschrijf, dan heb ik de tijd om het erover na te denken, zeg maar. En het gewoon op papier te zetten. En dan heb ik ook
de ruimte om het eventueel aan te passen, zeg maar. En nu heb ik dat niet. Dus om het te moeten spreken, dan moest ik er ook over nadenken van, maar hoe zeg ik dat dan? En bepaalde klanken, zeg maar, heb ik dat wel goed. Hè? En het is nog steeds een beetje hakkelig. Hè? Dat gaat een beetje Nederlands met wat Saksische woorden er doorheen, zeg maar. Ja, maar ik verneem maar wat dat toeaflotter van, dat toeaflotter heet, zeg maar. Dus dat zal wat doen. Ik denk, als je het begin terughoort, en dat kun je straks mooi doen op Weltspraak, op de podcast. Dan zou je denk ik wel horen dat in het begin inderdaad dat je iets meer nog zoeken naar worden. En dat nu toch wel redelijk wat vlotter begint te komen. Dus inderdaad, gewoon vaker doen, vullen doen. Dan inderdaad nog meer gewoon in de auto van hoe af kan je hoe zelf opnemen, teruglusten en denken hoe kan ik het nu nog beter maken. Nou, we zullen het wel zien. Ik ben heel benieuwd naar het resultaat zometeen. En waarschijnlijk lig ik helemaal door van het lachen onder in de auto als ik het hoor. Maar we zullen het wel zien. Het komt goed. Sander, ik zeg het dankzij. Ja. Ik wens je veel succes met het leren van de spraken. Als er nog leuzen die dit hoort en denkt van, ik wil Sander wel helpen. Je kunt hem gewoon via Skype bereiken. Maar dat moet je ons maar even een berichtje doen en dan linken via dat gewoon een duur. Weltspraken@gmail.com WEARLDSPROAKE. Dus, daar weet je van. Ik zal zeggen, groot gaan.